minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Liftoff. Goedenavond, dames en heren. Hartelijk welkom weer bij de show van Joop en Gaston. En er is iets van... Ik moet u iets vertellen. Dat is zo fantastisch. Zo leuk. Joor. Ik vind het zo gek dat mijn neef me dat nooit verteld heeft. Hè? Dat hoor ik vanavond ook pas voor het eerst. Zijn opa was een Indiaan. Dit houdt toch niet mogelijk, hè? Ik wist het niet. Laat nog eens even die vredespijp zien. Alsjeblieft. De vredespijp van zijn opa. Die heb ik nog nooit eerder gezien. Vertel even, waar woonde opa? Connecticut. Connecticut. En hij heette? Bronstigen Bison. Bronstigen Bison. Geweldig. En oma? Wulpse Watervloo. Wulpse Watervloo. Ja, ik vind dat geweldig, hoor. Ik vind dat zo schitterend. Ja, mijn opa was het opperhoofd van de Waikikis. Oh ja? Is dat zo? Wat geweldig, zeg. Ja. Die opa van jou was natuurlijk echt een hele echte Indiaan. Hè? Mijn vader, die in die tijd was hij vertegenwoordiger ginder in tentstokken. Tentstokken? Ja, en zo heeft hij mijn moeder ginder kunnen kopen. Voor 4 haringen en een scheerlijn. Ik hoor het mijn vader nog altijd zeggen. Ik had die scheerlijn beter zelf gebruikt om me op te knopen. Wacht nou eens even. Dan is jouw moeder dus een Indiaanse. Ja, ze noemen haar hier Yvonneke. Oh. Maar eigenlijk heet ze Donzigen Distel. Ja, ik vind ze een lieve naam, hè. Donzigen Distel. Dat is leuk. En jij? Pluizige Pijn. Als kind ben ik daar dikwijls op vakantie geweest. Ah, ah. En dan hield ik me bezig met wat paardje rijden, een huifkarretje overvallen. Mm-hmm. En af en toe mocht ik met opa mee om de vijand te scalperen. Scalperen? Jij? Dat was gewoon hier een mes steken en trekken. Meer was dat niet. Tjie. Maar dat was toch zeker wel een behoorlijk vechtersbaasje, jouw opa? Mm. 2 keer heeft hij de strijdbijl opgegraven. 2 keer? Waarom? Gewoon om te zien of ze er nog lag. Wij sliepen er in tenten. Ja, tuurlijk, ja. En iedere avond kwam opa een slaapliedje zingen. Ah. Hoe was dat ook weer? Ja, dat is hoor. Daar sliep je direct van. Ja, dat begrijp ik. Maar weet je waar ik niet tegen kon, Joop? Muskieten. Tegen de Amerikaanse cavalerie. Oh ja? Oh, die voortdurende overvallen. Ja. En dan dat schieten en in brand steken en dat plunderen. Dat ging nog. Oh. Maar heel de tijd die trompet. Altijd datzelfde deuntje, Joop. Dat was om zot te worden. Zo hebben die Yankees met een opa doodgekregen. Ach ja. Gesneuveld in volle strijd? Nee. Van te veel te roken. Dat was de ene vredespijp na de andere. Schrikkelijk.
Zo ziet u maar, dames en heren. Roken schaadt de gezondheid. Ja. Hoe is het nu met die naam? Die niks meer wil weten van zijn kippen. Oh, dat is opgelost. De vijand heeft me pillen gegeven. Die heb ik erin voorgedaan. En sindsdien... Oh, oh, oh. Amai. En hoe heette die pillen? Dat weet ik niet. Maar ze smaken de zuurtjes. Liever de 14. Ja. Meneer, ik kom mijn zoon aangeven. Naam? Janssens. Met twee S'en in het midden en zonder W. Wat zegt u nou? Janssens. Met twee S'en in het midden en zonder W. Maar Janssens wordt toch altijd zonder W geschreven? Ja, dat zeg ik toch al heel de tijd. Is er nog wat geworden met je sollicitatie? Nou, ik denk dat er niks van terecht komt. Hoezo niks? Ik kom binnen en het meester zegt dat ik stokstijf moet blijven staan. Ze draait een paar keer om me heen. En vraagt me dan om mijn hemd uit te trekken en mijn spieren te spannen. Ze knijpt nog even mijn spierballen. En zegt, nu uw curriculum vitae. Nou, ben ik bang dat ik iets verkeerds heb laten zien. Is een fantastische uitvinding, maar je wordt er zo moe van, hè? Oh. Ja.
We slaan deze muur door, we krijgen een grotere ruimte. En hier gaan we in de hoogte. Daar gaan we de hoogte. Dat is die muur. Maar dat is toch de burgemeester? Ja, dat klopt, dat is de burgemeester. Die heeft hier de eerste steen gelegd. En toen hoorde hij wat die metselaars verdienden, dus hij blijft doorwerken. Week in de Hoge Hoeve. Hoe je de mes naar beneden moet brengen? Gewoon met de lift! Vandaag aflevering 4. Een zaak met een luchtje. Is er nou echt niks aan te doen? Nee, lees het koken zak maar. Moet jij zijn, de neef van die aardige boer Bartje. Verdikke mij, dat is nou al de tweede keer dat hij 6 uur krijgt. Verblijft er nou toch die groentebroek? Misschien eten ze in België een uurtje later. Een uurtje later? Een uurtje later? Mijn vader zei al, een gierige mond is nooit verzadigd. Hier, hij hem alweer. Soep. En mijn naam is Pamela de Vlaming van Schaffen. Pam, voor de vrienden. Witte. Watte? Witte. Ah. Oh, wat een enige naam. Past zo helemaal bij die landelijke lucht. Je kruiwagen heb ik meegebracht uit België. Oh, wat enig. En als ik wil, pakt niemand die mee. Probeer maar. Til maar op, til maar op. Probeer maar eens. Wat zit er daar van? Wil jij zo lief zijn om eens naar mijn alarm te komen kijken? Hm? Dat stoort een beetje. Ik woon daar aan het eind van de galerij. Hm? Oh. 9:30. We gaan onder de wol. Wat is er? Waarover heb je nou weer pijn in het lijf? Dat het nog steeds niet terug is. Maar mensen, het was vroeger toch ook al zo? Altijd aan de zwerf. Als er maar niks overkomen is. Maar dit weet je toch? Haal de wit over de vloer en je kunt je tenen krom houden. Koes, Brax. Als je over de duivel spreken. Wat is er met jou, Witte? Hebben ze jou in de wind laten staan? Als ik uw stem hoor, hoor ik de koeien zingen. En de varkens twinkelieren in het zwerk. Oh, zo lieflijk. Grote grutten. Die heeft de kolder in de kop. Uw ogen fonkelend als juweel. Uw lippen soezelzacht fluweel. Ja, maar wel de zoetenkolde Barton. Witte is verliefd. Ha, verliefd? Op wie dan wel? Pim, pam, pam. Hij van haar. En zij van hem. Pim, pam, pam. Ja, natuurlijk. Huh? Op hoe heet ze ook maar weer? Hier eentje verderop aan het einde van de galerij. Die huppelde pup van Hotsenflots? Van kruin tot hak. Alleen maar koude kak. Koes Brax. Als zij het is, kan ze mooi buiten blijven staan, hè? Kak, madame.
van onder tot boven, heer Bartje. Overal hangt de lucht van varkens. Poep. Weet u wel wat zo'n luchtverfrisser kost? Ben, zijn er daar meer? Mijn vader zei het al. Je bent te laat en je kont dichtknijpt naar de scheet. Zal de kakmadam weldra in de boerenwoning binnendringen? Komt de witte ooit nog op tijd aan tafel? En wanneer worden de notas van de conciërge betaald? Dit alles en nog veel meer volgende week in deel 5 van De Hoge Hoeve. Kun je regen nog wassen? Natuurlijk, lieveke. Ja hoor. Zeg, meisje, waarom ligt er geen pop in die wagen? Ik gebruik de pil. Waar zijn we hier? In het academisch ziekenhuis. En wat doen wij daar? Opereren. Wat ligt er hier? Een patiënt. En wat zit er in die patiënt? Een appendix. En wat doen we daarmee? Die gaat eruit, die gaat eruit. Ik hoor niks. Die gaat eruit, die gaat eruit. Jij snijdt vandaag diep, maar niet te diep. Jij assisteert. Ik wil geen kik horen. Let op dat hij niet wakker wordt. Als de appendix eruit is, gooi je hem in dit potje. Daarna gooien jullie hem dicht. En wat moet ik doen? Als het zover is, ruim jij de boel op. Begrepen? Daar gaan we. Academisch, hoi, hoi, hoi. Go! Vooruit, het is een beetje handig, hè? Dieper snijden. Ja? Dat is een brute ploeg. Kan het niet voorzichtiger? Die dingen zijn gevaarlijk. Ha ha ha.
Zo ziet u maar weer, dames en heren. Aan alles komt een eind. Ook aan deze... Als niet te geloven, dan ben ik knal vergeten. Ook aan deze aflevering van deze show... Ik had het nogthans opgeschreven. Maar daarom niet getreurd, dames en heren. Volgende week zijn we hier weer. Joop, en dan, Joop, ik zit met een zwaar probleem. Oh. Ik kan geen nummers onthouden. Kijk, Gijs, naar de maat van mijn hemd. Wacht zo even, dat kan helemaal niet. We zitten nog midden in een uitzending. Het is in de 40, maar hoeveel in de 40? Dat kan me niet schelen, die wit. Kijk eens. 42. 42. Ja. En mijn huisnummer is... 19. 19. Ja. Oh. Ik kan geen nummers onthouden, hè, Joop. Oh. Hoe is dat nou mogelijk? En de maat van mijn schoen is 43. Dat is het. Merci, Joop. Dat is wat? Mijn telefoonnummer. Als ik mijn hemd, mijn huisnummer en mijn schoenen draai... Ja. Dan gaat thuis de telefoon. Wat is er nou zo dringend dat je tijdens de uitzending je huis moet bellen? Zeg, maar dat ga ik helemaal niet doen, Joop. Huh? Maar ik ben de cijfercombinatie van dat koffertje vergeten. Wat heeft jouw telefoonnummer daar nou mee te maken? Ja, dat jij iets snapt, hè. Alsjeblieft, de vier laatste cijfers van mijn telefoonnummer. 1943, ja. Dat is ook het nummer van mijn koffertje. En wat mag er dan wel zo belangrijk zijn in dat koffertje? 1943. Niet vergeten. Aliske opbellen. Ken jij het telefoonnummer van Aliske, Joop? Wie is Aliske? Kijk, dan is het naar de maat van mijn broek. Ja, zeg. Dan blijf er aan de gang. Dat kan toch helemaal niet. Ik ga het ook niet helpen dat jij geen nummers kan onthouden. Zeg, wat krijgen we nou toch? Een beetje beter opletten. Als ik een nummer zie of hoor, dan weet ik het. Dan zit het hier en het gaat ook niet meer weg. Ik onthoud dat. Hoe is dat mogelijk? Ja, ik heb geen geheugensteuntje nodig. Ik zal je er een voorbeeld geven. Ja. 06911. Zo. Ongelooflijk. Ja, wou ik ook zeggen. En? Maar ik zal je er nog één geven. Ja. 06966. Fantastisch, Joop. Zeg, hoe doet je dat? Nou, het is voor mij een koud kunstje, jongen. Mijn hoofd is een zeef. Het is niet waar. Ja, ik heb zelf een zakdoek nodig. Ja. Eén knoop... Als ik het niet mag vergeten. Ja. Twee knopen. Als ik het zeker niet mag vergeten. En drie knopen. Als ik het stellig moet onthouden. En vier knopen. Dat is voor als het gaat regenen. Oh ja. Na de ster... Fraser en Vecchio in een nieuwe aflevering van Due South.